27 februari komt het album Wegen van Pine uit. Ja, want je hebt nog alles in het Fries, hè? Ja, we hebben alles in het Fries, ja. Is dat nog een discussiepunt, Wester, wie dat voor het eerste idee? Nee, dat weet ik gewoon gelijk clear. Gewoon Fries, dus uit eigen taal, hè. Ja, want in je soort muziek komt net zo vaak Fries voor, hè? Nou, er zijn meer bands in Friesland die het in het Fries doen. En meestal black metal wel een beetje in eigen taal. En Noorse bands zongen in het Noors en wie zongen dan in het Fries. Ja, wie ineens alle twee al wat vreun met elkaar. Ja. Maar net als vaste groep. En Geel en Max die wie ineens al wat on jammen zo nou en dan eens. En die had ik wel in projectjes zitten die het nooit verder kan binnen, zeg maar. Ja. En toen op een gegeven moment zie we een keer bij Geel achter hoe het bier te drinken. En hij zei, ik wil eens wel een black metal band beginnen. Ja. En toen zei er, mij en ik uit gekkigheid was ik mij dan. Dus ik zei, jongen, jawel. Nou, en we zijn een paar keer in Overom gestapt. En we gingen al haast een nummer kleren naar de vierde sessie of zo. En toen dacht ik van, gas erachter. Ja. Dan ben je eens wel gedeeld, meester. En dan komt er zomaar een album uit. Hoe zoest de plaat om schroeven wollen? Ben je te lang met de Waan West? Ja, we hebben wel even ons schroeven. Dat is hier is 2, dacht ik. Ja, we hebben wel ons schroeven West. En we hadden ons koffie in de studio zitten. Dus het zit wel een protte werk in. Ja. De teksten en de muziek en de stijl, die beginnen eens alle negatieve emoties die er binnen, die worden wel belicht, zeg maar. Ja, en de show's meer, we hadden banners van Drukkel hitten en achter me. Dus op zich, Sir Geel had een mooi sticker. Oh, mooi. Oh, fantastisch. Ja, de CD dan net, maar dit is de albumhoes. Ja. De CD en dan het kleren. Maar behoorlijk project dus, 2 jaar werken. Nou, dat schreeuwen had even te worden, maar daarna je opnemen en het wordt alleen maar. Het is iets moois worden. Ja. En dat had ze grootskoop. Dan een keer, een keer ervoor, zelfs nog in de Friese top 100, ging je hem dat ooit voorstellen, Kim? Nee, eigenlijk niet. Pieter Wilkens, Gerben de Oostra en de Hoenekap. En een nice draal, ja. Noem het 80 stenen. Dat is toch fantastisch? Ja, prachtig.